Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joert een ier op ier peteer met een man die al heel lang zich druk maakt over muziek, echt professioneel. Hij wie popprogrammeur in dat prachtige podium Romein en daarna is hij oergang naar Neushoorn. En dan moet je het ziewerig programmamanager nemen. Tenminste, had ik de titel op LinkedIn in ieder geval van hem goed les. Tegenwoordig ben ik geloof ik weer hoofdprogrammering. Dus het is het code heen en weer. Maar heel die programmamanager. Maar we hadden wat collega's bekringen, dus nu ben ik geloof ik hoofdprogrammering. Ja, goed. En dit is de stem van Wietse Meets, maar Joert de gast in dit ier op ier peteer. En dat geven wij het komende seizoen 4 keer in de week doen van elke maand je oorte met Thomasje en Freeds bedoelt gewoon de live sessie shows dat je hem die went binnen. Het programma is ook te zien op YouTube trouwens en ook waarom te hard in de podcast, maar in ieder geval nou op de radio. Wietse, mooi dat je best welkom. Dank u wel. En we beginnen eigenlijk altijd maar een beetje met dezelfde vraag. Hoe is het? Ja, best. Ja, beter dan afgelopen jaren, hè? Dan moest wat eens zeggen, ja, best. Maar, en dan komt natuurlijk het corona-verhaal. Maar nee, ik kan ook zeggen dat het goed gaat. En ja, bij mij een paar dagen begint het seizoen weer, dus we zitten er trappel in. Ja. Ja. Hoe druk had de programmeur het in het Simberskoft? Nee, dat valt wel heel erg mee. Ik nou. Want het programma voor, en dat gaat steeds verder. Eerst weer natuurlijk nog misschien nog wel een beetje bezig met december. Maar eigenlijk staat het programma tot en met december. Is die in april ook al. Dus ik ben best met januari, februari bezig. En dan hek het tot wat, want dan begint zo rond Paaspop. Hè? Dan beginnen eerst de festivals, en dan beginnen die boekers ik wat met daarmee te bemoeien. En dan wordt het wat rustiger. En dan hengels dat we binnen. Maar op dit moment is het eigenlijk het mooiste moment qua rust. En dan steeds een keer tijd denken van wij geven het komende seizoen heen. En mijn collega's zien. Misschien wat moet er nog wat gebeuren aan het gebouw is. Nee, dan heb je een afdeling, maar dat gewoon met z'n allen wat meer even een stapje terug kunnen doen. En dan zo in oktober of zo, dan begin je weer met februari. Januari heb ik nog al heel staan, dus dan februari is het meer. En dan maart, april, mei. Ja, dan bouw je weer aan en simmer, dus dan gaat het wel terug. Ja, maar altijd vooruitblikken dus, hè, eigenlijk. Ja, altijd in het voorwerk. Ja, ik steeds meer. Ik had nog wel boeking in 2024 staan bijvoorbeeld. Dus 2024. ja, best mooi op tijd, hè. In ieder geval, ik zei dan wel eens, ik zei zien dan daar de mensen weer. En die ben er dan ook wel. Dat is wel mooi. En aan de ene kant, dat is wel apart. Want vroeger weer dat in de Schouwburg, en die wien altijd heel lang vooruit. Want die gingen natuurlijk al zo'n magazine bijvoorbeeld. En dan kost het hele hier. Dan kist eerst onstippelen, dat is naar Joep van het Hekwoes of zo. Dan kist het wel. En ik zie daar wel eigenlijk een beweging van dat het juist misschien wat meer, dat die wat minder. Dus dat ze meer inspelen op de actualiteit. Ja, in de popsector wordt het misschien juist weer meer vooruit. En iets professioneler. En dat vind ik wel, bij Gutte Bands is het ook wel heel prettig, want ja, ik die het om de promotie voor mij zien. Ja, en bij vaak grote producties, hè, techniek en Ja. er komt heel wat bij de zin, wat gezegd, promotie. We beginnen er weinig op praten, we beginnen een beetje vooruitblikken op het nieuwe seizoen van Neushoorn. Maar dit hoorde leent zich erg voor om eens even in de kunde te komen bij waarder dan achter zo'n functie. School Git, best al heel lang actief in de muziek. Hoe dat daar begonnen? Ja, ik zie het er nog niet denk ik. Mijn allereerste concert dat ik organiseerde, weer met Germ Rijtsma en Ferdinand Wanders. En Germ die zit in Mortuary IOD en dat weer dan een band. En dat is een zwier heavy metal, hè? Ja, weer een trash metal band uit, die komt van Dron Riep uit. Er zit er weer een kameraad van mij in, en we werden samen in zo'n studentenhuis. En die band die deal wat, maar die ging eigenlijk zo een beetje een mansje nodig die wat regelen. Nou,
Blijkbaar vond ik mezelf dat wel een taak daar. Maar ja, dan moest ik concerten komen. En ja, de gebeurde in jou net zo heel vol. Ja, eigenlijk is niks. We hebben hier natuurlijk opgegroeid met Waardrock. Dus als de vraag nog stelt, hoe best er nou eigenlijk inroegelen? Ik denk dat het Waardrock zo'n jongen, dat eigenlijk wel voor mijn allereerste metal festival waar ik heen gegaan. Ik denk dat hij wel daarvoor zwaar gaat. Dan zei ze van, god, hier wil je meer mee, weet je zo. Hoe wat wist u? Ik ben 40 geworden. Zo'n jongen wist echt nog... Ja, ik toen je weer erop, maar ik ben altijd rond 28 juni hier. Dus ik altijd vaak rond die tijd. Ik heb vaker nog een gebak mij allemaal in, want ik altijd in die datum. Letterlijk, ik dacht maar wel in die tijd op mijn jeetje gewoon. Maar ja, dat gang we zelf iets organiseren. Dat komt eigenlijk op deel. Dus en dan mijn buitenlandse bands, bijvoorbeeld het eigenlijk nog helemaal pre-Facebook en zo. Hè? Dus dan hier is, ik weet niet eens hoe we die in, maar dan hebben we een mailadres in Frankrijk en contact met een band. Nou, dan regelen zij een show voor u en die wij een show in de club en dan die we bijvoorbeeld een Nederlandse headliner bij. Ja, en dan kwam er een 150, 200 man op een feest. En dan reizen we natuurlijk ook naar Italië of naar Frankrijk daar voor 0,0 euro en heel veel willen. En dan wie maar krijg waar je dan kwam. En dan soms die in een, ja, ik kan je voorstellen, zit in een kroegje, soms een fjouwe man. En een andere keer denkt van het wordt niks en dan is het good feest. Ja, dus, maar de reis zelf wie al leuk genoeg, denk ik. Ja, absoluut. Ja. Een paar jongens in de busje en dan gaat het wel, hè? Ja, nee, fantastisch, mooie tiert. Ja. We gaan muziek draaien. We draaien nog het begin van het programma Seawolf. Ja. Ik ben altijd heel hardnekkig om dat Seawolf te nemen, maar het is gewoon Seawolf. Friese band trouwens. Mooi nummer. Ik ben wel redelijk fan van de man. En volgens mij Oudebeeld Ziel. Ja. Komt een beetje van die kelenhoeken. Ja, klopt. Ja, een reden op deze koos is ik vind wel een band die van ben een heel goede Friese bands, maar ja, zij steken er wel wat bovenuit. Ze hebben natuurlijk ook Milano Caster weer zit voor de leden vroeger in. En deze EP vind ik echt wel een goede EP. En zij gaan in december is er vinyl releasen, 2 tracks op, via de Friese Vinyl Club. En de Friese Vinyl Club, dat is een club bestaande uit Friesland Pop, Popfabriek, Deep Grooves, de platenperserij en Neushoorn. En dan geef je elke keer per die releasen we een EP-wijze, soms ook een albumwijze op vinyl. En die wordt op zo'n jongen dan presenteren. En ik betaal je meestal bijvoorbeeld dan tientje voor en dan geef ze maar de LP naar hoers. Nou ja, ik denk, nou, leg dus even dat is een linkje aan. Maar ik zei ze van, Seawolf, deze band, ja, de eerste gewoon in dat jongens lang bezig zijn en wel hun eigen ding doen. Ja, ik begrijp wel een beetje waarom dat hier een zantig gevoel. Ja, absoluut. En een beetje van zit wat surf in. Dus ja, misschien toch die Waddenzee die er vlakbij zit, weet je wel? Dus ja, met de moderne Beach Boys of zo, ja. We gaan naar de tweede plaats. Maar zelf wel even ooit aan, want ik ga een aantal voorkeuren van die terugkrijgen. Welke mij we van die draaien nou? Welke vies leuk? Ik ga Steak, Ulver, Alcest en Leprous. Ja, ik denk voor een soort harkens totaal onbekende naam. Ja, dus hij is van een link met neus te mij. Nou, ik zou zeggen van, we beginnen eerst met Ulver. Dat is een band die komt? Nee, dat dan net. Nee, hij wil niet in het lijstje. De rest die had al je 10 of komt nog bij u die op het lijstje zit. Dus dat is wel bijzonder. Maar nee, Ulver is een Noorse band. Hij kan het altijd wel volgen. Die ben begonnen in Jip in hier in Nederland, maar echt hele heavy muziek. Rauwe black metal noemen we het dan. Het is in de punk zelfs. En op een gegeven moment had hij een omslag maken. Omdat, ja, waarom? Ja, dat ben natuurlijk van de dwarskoppen. En dan ben je een hele oorlogsop metal gemaakt. En toen had ze een soort van trip-hop-achtige muziekmeidje. Deze plaat is, ja, god, misschien wat in de 80s wave, bijna hoor, maar elektronisch. En de laatste plaat is nog maken, hij is helemaal 80s. Meer Duran Duran-achtig. Maar iedere plaat is afzonderlijk bijna een oren band. Ja. En toch spreken bijna wat projectmatig viel. Ja, het. maar wel, ja, bij de liefhebbers is het wel een band waar iedereen wil, maar ja, het zit heel goed in elkaar. Ralia van de band Ulver. De kaart van mijn gast van Joert, Wietse Meetsma. Ik maak me gewoon bij popprogrammeur van Neushoorn nemen. En we blikken met hem een beetje vooruit op het seizoen van die popzaal hier in de Haardstad. Maar we praten ook even met Wietse over zijn eigen muzikale achtergrond, zijn smaken, zijn passie. Waar stier je in Wiegen eigenlijk, Wietse? In de pomp. In de pomp. Is dat wel?
Van Namme. Kalmerpomp. Kalmerpomp, ja. Mooiste plakje van de wereld. Viest? Ja, ik ben wel echt een pompster. Ja, zeker. Ja. Ja. Als ik daarna kom, dan kom ik tot rust. En dan hartstikke wel eens dus de... Lieds, hè? Ja, ik denk voor jou 100 inwoners of zo. Net meer, denk ik. Nee. Nee, van nog 1200 pompsters praten. En dan maak ik me in van noemen. Dus mijn trots, ja. Wat is het pompste? Zit er wat Granger invloed Ja, in, een of beetje net? Grijns, een beetje de Neder-Saxisch dialect noemen ze dat dan. Maar lijkt wel wat op jou dus. Maar dat krijg ik wel wat oors. Maar dat praat nou vrij normaal. Ja, woordfries, hè? Ja, ik ben van toch, Willem? Beste woordpik van een gevoel? Ja, ik ben wel wat piek van mijn gevoel. Ja, mijn mem komt van Sam Bulten, die moet posten komen zwergen in de buurt. Hij doet wel kalme pom dan, maar die zien alles weer Twieselheide volgens mij. Dus van mij ga ik het woord piek daar wel van, maar meestal van mijn mem. Ja, maar merk je het een beetje, want in hoe reageert op meesken? Hoest. Ja, dat zit er wel in. Dat wil ik wel zijn dan, voor mij vroeger. Ik vroeg ook wel wat op zijn naad, hè. Dan gingen we naar de Ringobar. En dan Ringo Bar. moesten we even, soms wel een uitvechten. Maar... Maar ja, legendarisch, Ringo. Ja, een van de kleerste, ja. Daar ben ik van mij, van mijn... Nou ja, je moest zo sexy wezen. Maar ik denk dat je fietje weer dat je er nog heen ging. Van fietje tot mijn zoontje. Onafgebroken, elke zaterdag naar de Ringo, ja. Ja, want hier is in Friesland is een peer van die Kattenbra. Ja. Hier is de Ringo. Ja, Kattenbra moesten we niks van gaan. Dat wie dan weer, ja, apart, hè? Dat wie dan... Wat wie er mis met? Kijk, te volle kak of zo? ja, dan krijg ik dat. Ja, dus laatste Ja, speaker ik kom uit die wereld. Ja. En ik denk wat het dicht bij jou of zo, is wel? Ja. Ja, wonderlijk. Hoe is het als jongen... Ja, en hij is in Dak en Ponderosa. En hij is van de Kruiswijk in Maren. Ja, nou, en burgemeester nog wel Toeberg. Drachten, hier is het Joske. Ja, dan kwam wel in het. Kalm kwam er natuurlijk wel. Dan weer dan mijn 2 dagen in het hier. Een koninginnedij en mijn oude dan weer de Paradiso hier. Dus dan kan je daarheen. Nou ja, je maakt wat, hè? Wanneer ging de wereld helemaal voor die iepen? Dat is bij wie spreekt in de auto zie je en naar een band gierst of naar een festival. Ja, ik denk bands. Ja, ik zei ze niet zoiets. Keyhole, Burgum. Is daar een beetje mee begonnen? Ja, daar hebben we hem heen gebracht. En ophellen. En, Heid, bracht hij? Ja, dus Heid en een kameraad van mij die er helaas niet meer is. Dus ik moet de impact maken destijds met z'n tweeën. Zachts muziek die wereld wat doet. En die voelen wij, want die is alleen nog kanker. En ja, heftig. En dan, maar dat wie dan een stadium letter, zo'n zandje daadje of zo. Nou ja, dan ben je iets aan het dorp in wel meer kameraden, maar dan ben je eigenlijk met z'n tweeën hier in die passie. Maar ja, toen kwam die... En wat wie die passie precies? Ja, zoveel mogelijk muziek luisteren en nieuwe muziek ontdekken en metal, hè? Ja, want Dus, we beginnen met Metallica, maar dat is al gauw net hard genoeg. Dus dan wordt dat Sepultura, daar ben ik altijd helemaal gek van. Van mijn tweede klas en dan ook alleen maar een Sepultura shirt, dat soort dingen. En een kettingje om en dat soort dingen. Ja. En dan komen we naar muziek en uiteindelijk weer het wel, ik denk ik tussen zo'n jaar 98 of zo, dan kwam die black metal kwam het op. Dat is het hele extreme. En dat lookte me wel. een beetje een stapje verder. Ja, en dan is dat wel weer het extreemste. Hè? Dus dan, ik is misschien nog richting een grind komen, dat vind ik bot. Maar ja, black metal, ja, hele snerpende gitaren, krijzende zang en drums die, staat 300 beats door, bij wijze van spreken. Dus zo kun je straks ook wel wat in die richting gaat. En dan wen je dan ook om die muziek. Dus het is soms als het voor het eerst bijvoorbeeld een plaat, Emperor, Anthems to the Welcome, dat vind ik een van die topplaten. Ik denk dat Metallica Master Puppets op één gaat. Maar dan, en als het voor de eerste keer denkt, wat is dit een brei muziek? Maar als het vaker dan vaker er al je lagen in muziek in. En dan wordt dat, ja. Muziek voor gevorderden. Nou, ook net wie Metal dat zo voor is. gevorderden. Maar ik probeer klassiek ook altijd nog te. Ik praat wel met Marcel Mandos van het Noord-Nederlands Orkest. En daar ben ik echt van die man die in de klassiek zitten. Maar dan zeg ik zo, Safir ben ik nog net. Maar stek er geen en jazz, dat is echt een heel moeilijk genre. Ik denk van, sommige jazz kan ik wel vinden, maar sommige wil ik helemaal kriegelig van. Ja, wat ik wel grappig vond, en dan maak ik echt voort even een raar tussensprongje. U bent ook nog adviseur of bestuurslid van een jazzclub? Ja, dat klopt. Stichting 055 Jazz. Wij kennen elkaar al een tijdje, maar ik hier nog net met jazz. Prima, hartstikke goed. Want goede jazz is zeer te pruimen, vind ik persoonlijk. Maar ik vond het wel verrassend.
Ja, nou ja, ik ben adviseur, de secretaris zit dan, het is een stichting en het bevordert met de jazzklimaat bij in Friesland. Gewoon een leuk erebaantje of hartstikke ik iets met het genre intussen? Nee, ik ga zeker worden met het genre. Ik vind het heel interessant, omdat het, ik sterk zeg, je daagt me uit om dan daar weer iets nieuws te vinden. Want heel veel muziek die er nou al is, hij je vaak al jet. Het is, ja, je klinkt, maar je kunt op een gegeven moment hij wennen noemen en denk je, ja, het is net meer vernieuwend. En in die jazz zit nog een prot ding waarvan ik denk, goh, je maakt eerst maar eens even goed nog wennen. Oh, maar dan ben ik platen gewoon in Jontje Zondag of zo. Chick Corea. Dan, want er is wat ik een jazzdrummer in, André Valkenburg, die zit ook in die stichting en die programmeert dan bij u in het café en dat soort dingen. Ja, die komt dan wel met tips. Ja, wij kennen als je het hoe ik in de metal zit hij in jazz. Dan zitten we soms dat 3 uur te lullen naar muziek. Weet je wel. Dan heb ik hem dingen. En ik zou hem ook denken van, god wat is dit voor tering her in de oor merk. Maar het is wel, op een gegeven moment dan komt er wel wat meer in. En dat, ik denk die uitdaging zie ik wel, die muziek, dat we nieuwe dingen ontdekken. Ja, prikkeling. Ja. Zo komt bij de jazz te horen. Is dan extra vier om bijvoorbeeld een keer naar North Sea Jazz of eens een concert? Ja, zeker wel een concert naar North Sea Jazz vind ik toch zo wel heel erg, ja, er is weinig jazz nog op North Sea Jazz voor mijn gevoel. Daar zit wat in. Pro soul, funk, het is wat breder. Dus ik ben dan wel echt van die hardcore jazz, om het te noemen. Dat dan echt ja, met verschillende maatsoorten en dat soort dingen. Ja, misschien wel een mooie linkje. Ik had de band Lepers hier op het lijstje staan. En die werken bijvoorbeeld, dat is progressieve rock, progressieve metal. En die werken dus heel veel met bepaalde akkoorden en maatsoorten die in jazz ook gebruikt worden. En als dan bij een concert is, dan de drummer die speelt een bepaalde maat en de gitarist speelt een orenmaat. En dan, normaal als het gewoon, meestal keer gewoon mijn noemen mij dansje, mijn holle weer zo, maar die mast, welke lijn pak ik? Dus zoals het publiek, die kiezen eigenlijk een houding aan van hoe moet ik met de muziek mee dansen. Ja, dat is fantastisch, ja. When I am far from home. Elf Yates, kun je u goed uitspreken in ieder geval van de band. Is het Lepers. Lepers? Wederom uit Noorwegen. Ja, Wederom uit Noorwegen. Ja, dat hebben we het Viking natuurlijk. Hè? Dit spreekt hij dus wel om. Ja, dit vind ik een metal, nou, bijna rock is het tegenwoordig, een metalband die vernieuwende muziek maken. Toen ik het voor het eerst hoorde, dat wie op Wakken, nou ik weet niet meer, zien jullie. Wakken Open Air is een Duits metalfestival. Het grootste metalfestival ter wereld. Ja. En ik wie daar destijds een vriendin die werkt voor de Aardskok en ik wie al een periode naar de Wakker West, nou die wie dan toen moest hij werken. Dus ik ronde er ook wat om. Ja, zij moest werken en ik moest maar voor meidje. Dan kwam ik een jongetje in uit Ljouwen, die koek gewoon van concert. En die is hier bij de band Isan. Dat weer om 12 uur smiddags, dus we waren betierd. Die zei ze maar, gisteren ik naar Lepers. Ik zei, Lepers? Ja, ik zei, dat ben deze bandleden, maar die had een eigen band en dan maakte ze heel aparte muziek. Ik zei, nou jongen, dan gaan wij daar even heen. Ja. Nou ja, en ik weer liek hoekt. Ik denk, en stiek helemaal achterom ergens in tenten. En toen hebben ze boekt voor Dokkum Open Air onder andere. En, ja, het verkeer je nooit door naar Roosje. Het was nog in Romein een keer, of in Neushoorn een keer op een tiertje. Perilien, nou dat weet ik volle bak al, dus die ga ik stappen maken. En dat is wel mooi om zo'n band te zien, dat die dan eerst nog in het begin van carrière zien en nou, ja, ze zijn bijna 013 dat denk ik, goed is heel. Dus, ja, mooi hè, die ontwikkelingen. Ja, absoluut. Ja. Ik betekent dat we wat ouder was natuurlijk, dus al die ontwikkelingen meemaken. Ja, ik denk het wel, ja, zeker. Ja, onder de plaat praat je even. Heel grappig, ik wil toch even naar voren halen. Eigenlijk is de band BZN voor mij heel belangrijk geweest. Ja. Dat mag ik even van niet weten. Ja, nou ja, de eerste fanband waar ik dan fan van. Wie BZN eigenlijk? En dan denk ik gewoon, zullen we hier geen videorecorder of zo? Maar dan wel, dan moest je Petit de bed. Ja, echt om 8 uur of zo. Dus ik ben goed jong al. En dan gewoon namen we het allemaal op cassettebandje maar op. En dan die radio voor de televisie. Want dan gingen ze van die specials weer zo. Dus ja, BZN. Hij kwam wel heel snel in normaal. Ja, maar dat heeft niks. Die wel meer rock and roll willen. Dus ja, maar BZN, ja, klopt. Ik nog steeds wel. Ik ging hem bijna ertussen zetten. Ik denk, nou ja, leven we hem niet aan. Maar ja, ik vind echt mooie muziek. Gewoon echt goede noemers. En ik ben blij dat we een Perilien nog, Jan en Annie, mijn complete band in Neushoorn kunnen gaan. Wie de cirkel weer doen, dat betreft. En die hadden 2 keer horen spelen. En ze gingen al 10 net voor een steend publiek staan. En we gingen nog een echt steend concert. En ja, fantastisch. Echt, spelen al die nummers achter elkaar weer zo. Dus, ja, jaren later
boekjes zo'n band, om het maar eens even zo Ja. te drukken. En dan, ik kan me voorstellen dat dat ook een moment is dat ze zijn in die zaals die eerst van, wat is er al hier gebeurd? Ja, nou, dat absoluut toen. Ja, ik ben net een man die mij artiesten op een foto gaat, die we gewoon hadden nooit. Ik ben bijna nooit backstage. Ik kwam in contact met de managers. Toen ben ik wel even achterom geweest en dan Even een moment. Keizer, ja, maar die man die weer, ik, in plaats van stinks van had alles, die weer enthousiast en zei, oh, dat het werd. Hij die hem, ik denk, om die tentfeest die ze vroeger deden. Want ze stien natuurlijk alleen maar in Schouwburg en dergelijke. En wij gingen ze bij wie Maak de Bruin van MBM Producties kwam dit een keer te sprake. Zitten van een bierke op een festival. En toen zeiden we dat, nou, dan geven we die band op boeken, zei hij. Ik zie het net helemaal in dat genre, weet je wel. Ik zei, maar ja, nou, dus dan vallen dingen samen. En nou, hebben we toen samen, die Jan en Annie. Ja, het klinkt een beetje, Jan en Annie klinkt als Nick en Simon, ja, maar nee, maar mijn band en alles is ook gewoon eigenlijk gewoon B-stand, maar dan mee. De zangeres, ja. Ja. Maar je horen we muziek, nog eens een keer muziek. Ja, dat is wel het belangrijkste, ja, sowieso het belangrijkste in mijn leven, denk ik. Ja. Daar maakt u uiteindelijk die werk van. En wat wie er nou jij er eigenlijk? De documentaire of Romein eigenlijk? Nee, Romein. Wel, hè? Ja. Als je daar werkte, Jort Visser dan op een gegeven moment bij Romein. Ja. En, Krijg begon in Iduna trouwens, dus die zit ook nog steeds in ja, de wereld. de shiftmaker van dan COVID binnen Tobias ook een reorganisatie was. En helaas van een meestal afscheid moeten nemen. Maar Jort zit nog bij Iduna als hoofdmaker. Pijnlijk wie dat, want het is een goede maat van die. Die was Ja, jarenlang bij hem gewerkt. Ja, nee, natuurlijk. Precies, documentaire Hij heeft geen opzet. invloed op, maar wie op een gegeven moment nog maar een x-aantal mensen moe en moesten dan maar de... Maar ik kan me voorstellen dat hij niet hard breekt op zo'n moment. Ja, nou ja, bloot ik business op een gegeven moment. Ik snap wel, dat is wel zo, maar je weet ook wat de keuze met mij is. Ik ben net zo'n, ja, dat punt net zo'n helemaal emotioneel persoon of zo. Een nuchtere... Ja, ik ken gerust in een band, zei een boek net en dan, ja, ik ken ik gerust met een zaken ruzie aan en door en dat, mijn vrienden kennen wat minder. Maar dat is een vrouwenman. Nou ja, misschien hoort dat het ook wel... Ik heb ook wel een minuut ruzie met je hebben om woorden en dan bier kan kleren, ja. Ja. Hoe bist u te lonen kwam in Romein? Ja, ik ben ooit naar Ljouwert gegaan. Ja, even wat omzwevingen, opleiding in Grains. Net weten wat je wil. Keer zitten blowen op squallen, wie zo dat soort dingen. Wat squal is die, hè? Ja, ik zit eerst op de HAVO in Lausklees moet post. En toen moest ik terug naar Kolm. En dan ben ik hier... Achteraf, als ik terugzocht, dan denk ik wel, ja, wie net genoeg uitdaging wat dat betreft. En hier is het vervelendste, ja, ik zo wat. En het is wel gewoon heel veel afleiding in de holle. En tegenwoordig soms de ADHD of ADD noemen, denk ik. En hier destijds net echt. Maar als ik de rapporten terugzocht, zit er wel van, ja, het is veel afgeleid. Dus dat valt me wel een beetje een kwestie van, ja. Misschien hier... Maar het maakt niet zoveel uit, want dan ben je ook eigenzinnig, je doet eigen ding. Dus een opleiding in Grains, nou wil het niks. En hier werkt. En dan werd toch maar weer eens wat proberen. En ICT, want ik zie het op de ik denk dat is het. En toen kwamen we de opleiding Papa Media, wat nu D-Drive heet. Eerste lichting. Ja, dan staat de schoon maar aan, doen we dat maar. Dus daar trein hier zitten. Maar het is echt alweer wanneer opleidingen gaan afmaken, want dat wordt trein heel hier. En ik moest nog voor mijn zo'n eindscriptie of verslag is het MBO dan komen. Maar toen ben ik al dan op de kunstacademie in Utrecht, HKU. Dat koers dan als dan Jens plus weer is en dat koers dan was er al je dier, dus wieso dan doen. Ja. Dus toen dacht ik, dan hoef ik dat ik niet meer te doen. Dus op naar Utrecht en liet jou maar zitten. Maar om het op te maken, hoe kom ik dan weer door mij? Nou, en toen zie ik dus een ier in Utrecht. En toen bellen Harry Muis me. En die hiek stage dan. Fotograaf en programmeur hier in Old School, maar ik zeg toen nog programmeur van dikke pensionara. Stichting het Podium. En dan had ik gewoon een fjouwke stage dan. Dan weet ik bijvoorbeeld ik wel eens, ik heb bijvoorbeeld bij MBM, die maakte bruin stage dan. Dan kwam ik steeds te laat. Dan moest ik dan niet horen wezen en dan zie ik natuurlijk, dat weet ik wel ook al leven. Dan zit dat zij zo in een kroeg. Dan moest ik nog een stage rennen. En dus ik kwam 3 keer te laat, dan hoef ik niet meer te komen. Nou ja, op naar Harry, ik daar wel altijd wat terug. Ik vond me ook wel 3 keer bij Harry stage dan. En die zei altijd nog van, als de led komt, kan ik kletsen bier verdienen. Hij zei nog maar wel een pallet van die Harry. Maar, beetje hard leer zat hij in. ja, ik ben een gymnasman. Dat is, ja. Maar dat komt goed uit in deze wereld. Ja, dat is wel noffelijk, ja. Je meestal om 11 uur en ik tot jou 8 en zo uur van jongens werken. Dus dat is wel wat. Maar goed, via Harry Muis. Harry Muis dus, bellen me op. We gaan naar het poppodium staat in Ljouwert en ik zie je een assistent. En dit was daar.
Ja, zie ik nog wel in Utrecht natuurlijk. Wat doe ik? Maar het was een goeie, voor mij, wat betreft de beste keuze die ik kon maken. Ik ben gewoon teruggegaan naar Ljouwert. En onderbak. En daar heb je dan een halve baan. Dan stiek ik dan, 's nachts bijvoorbeeld in Hard Rock Café Mukkers achter de bar. En dan ja, kantoor. Oh, een mooi tier, ja. Dat is gewoon... Hey, die kunstopleiding, wat wil je daar het doel van bij die? Ja, je moest wat of zo, denk ik. Dat het, kunst en economie hiette dat dan. En de muziekmanagement richting dan. Meer managementachtig. Dus Ja. bij een kunstopleiding gaan meestal gauw zoiets van dat er zo'n schildercursus of dan muziekmanagement en wat ook jongens, Femkes die toen bij mij in de klas zitten, die zitten nou bijvoorbeeld bij Mojo of bij Agents After All of bij de festivals. Dus dat had me wel wat opdracht qua netwerk, want dat is wel grappig. Die klas, ja, ik ben toch wel 4 of 6 die ik nog steeds mijn werk. Dat ik toen een jaar mee gestudeerd had. Dus, ja. Romein is een groot succes geworden nu uiteindelijk. Fantastisch podium. Ben ook, ja, het hebben heel een beetje hier met wat migjes. Ja, er gebeurde alweer dingen met Explore Noord en zo. En ja, ze kennen het vol vanwege geluidsoverlast. Hier wij toen ook heel veel gedoe mee. Er weer een ontheffing. En ze bijvoorbeeld die zitten van die appartementen in onder die hier meestal ik wil les. En die winnen dan, nou ja, ik weet de guy niet meer zo heel goed, maar ik kon erop delen dat het mij nou wat dingen waren, dan onversterkt en dat soort dingen. Ik denk dat het heel goed is. En wij ik wel ja, qua infrastructuur weet ik net optimaal. Nightliners moesten dan verderop in de stad parkeren en dan moesten mijn bakwagens alles oorladen. Nou, houd je dat net meer je touwtje dus. Ja. Maar qua sfeer. Ja, ongeveer. Nou, het net voor de Westerkerkers, maar die er weer nog een aantal kerkenbanken. En ja, ongeveer na. Dus het zijn dan wel eens, van binnen wel 10 paradiesos van het noorden. Maar als ik heel eerlijk ben, is er maar 1 paradies van het noorden. Dat is natuurlijk dan die kerken daar hier in Ljouwert. Ja. Dat ziet hetzelfde uit. En ja, daar heel veel dingen. En ja, mijn expertise ligt destijds vooral in de metal. Dus als ik nou terugshow, heb ik een hele potte metal bandje in hellen. En ik wil echt goed uit de naam. Van Cradle of Filth tot Sepultura, noem maar op. Soms denk ik van, toch knap eigenlijk voor zo'n 400 man statie. Ja, echt heel leuk. Ja. Hoe weer dat? Want we kijken hoe bezig het is. Dus die letterboeks in Neushoorn. Sepultura is eigenlijk hetzelfde verhaal. Ja. Die favoriete band. En dan op een gegeven moment tekent er zelf een contract mee. Dat is ook wel erg. Ja, en dat weer dan Sepultura zonder Max Cavalera. Dus dat weer dan een orenzanger. Dus dat weer ze winnen eerlijk gezegd al een beetje op hun retour. Ja, Oostien zijn niet Romein, dat eerlijk wezen. Maar een paar jaar later, ik denk 2008, 2009, zoiets. Kwam er nog een voorbij. Dat weer wel Max Cavalera, dat weer Soulfly. Die hebben we toen nog snel in de midden gehad. Dan weer met contact met een Belgische boek. En die is dan gaspop. En die is bijvoorbeeld dan in Sweden Rock. En dan een snee in oer. Ja. En ja, dat vind ik wel bijzonder. Ja, ik ben toch niet held van vroeger. Maar ja, loopt niks hoor, hè. We ben gewoon ook meesten. Dus de extreemste daarin. Hier tussendoor ben ik nog een tijdje tourmanager geweest. En dan die me dat vooral voor extreme black metal bands. Dus echt een moeilijke man. Dan hebben we toen een band als Mayhem en Shining. Nou, ik zie net van de radio wat hij al wel door. Maar Mayhem bijvoorbeeld had een hele... Daar is ik wel een film moet maken, Lords of Chaos. Daar ben ik een paar leden... Die ben er al niet meer, omdat dat is extreem get het. Dat is echt rock'n'roll. Ja, die ene die hoorde van ja, dat is extreem weer. Dus, gek worden van de drank of de drugs? Of gewoon knettergek in de kop überhaupt? Ja, wel? dat überhaupt. En dan zit me dat soort man in de bus. En dat ben dan die helden van vroeger. En dat is wel apart. Ik dan mee gewoon 2 dagen mini-tour die ha. En we eindigen op een gegeven moment ik een dag in de gevangenis van Tilburg. Want het zei extreem weer. We hebben jaars om 8 uur heb ik mijn bed ligt door de Nederlandse politie. Ja, hier in die bandleden, die in die hele hotelkamer even een kort en klein sloen. Ja, ik moest mij natuurlijk, maar ik ben verantwoordelijk voor het niet. Dus hij een keer daar in de gevangenis zitten. Ja, je moest zelf ook zitten? Ja. Dus dan zit het wat raar om niet te zeggen. Ja, ik wist natuurlijk wel dat ik niks van. Nee, maar ja, je zet de lever neer. Nee, en dat wie echt nog wel in de tijd, maar ik heb net helemaal alles gewoon naar cash. Dus ik heb die 2 shows, ik heb €15.000 zei bij me. Dus dan moest ik de politie weer een mooi verhaal. Dus zo kwam van alles uit de bossen. Die man zei wat daar, ja, moest ik maar uitlezen. Dus ja, nee, dat is wel een mooie rock'n'roll story wat dat betreft. Maar geen strafblad? Nee, volgens mij niet. Nee, kies dan schikking of zo, toch? Ja, krijg dat €50 heb je het voor mij moeten. Ja, ik weet het niet precies. Nee. Dat ik weer niks straf laten gaan. Een rock'n'roll dus. Ja, absoluut. Ja. We praten straks verder even over de hoegang van Romein naar Neushoorn. En dan blikken we even inderdaad vooruit op het programmering die het haast losgeeft. Hoe zit het eigenlijk? Wat is die in mijn eerste? Want je mag het café open houden, deze simmer? Ja, café is wel wat teruggang.
En we zijn eigenlijk een beetje 6 weken dan in Gutterseel wat meer dicht. Dus van half juli tot nu. En Vrede is het eerste evenement bij ons. Ja. Wat heim? In de Lietseseel Hardcore Vrijdag, dus Hardcore Punk. En in de Gutterseel is een internationaal event, Unplugged, heet dat. Een beetje richting urban en rap en die culture. En dan is het heel nacht hoor. Ja, en komende zaterdag is het voorheen Uitfestival. Ja, uit het huis is dan in Trostad en Jongs bij u is dan Start. Dat is het popculturele kick-off. Maar al je Friese bands, die gratis te bezieken. En in de Gutterseel hebben we Noorse black metal van Taken. Dus ja, een mooie diverse mix. Ja. Ik kan nog 2 platen vanuit steen. Dan moet je nou kiezen welke voor de eerste doggen. Steek of al 6? Ja, dat is ook zo'n steekzoek, zei ze. Stiert toen een paar weken, 2 weken ik bij ons. Een Belgische band. Doet daar heel goed. Trekt echt zaal vol. In Nederland had het nog een beetje kennen. Maar ik had ze vorig jaar dan was jong op Alcatraz Festival in België. En dat is fantastisch. Ja, ik kan het echt uitlezen wat het is. Meestal, maar ja, het is heel hut. Maar het had ik wel een soort van Nirvana-achtige vibe. Ben jonge jongens. Dus toen ben ik al 12 jaar bezig begonnen. Ik denk dat ze nog hier 20 binnen. En ja, leuk. Steek. Careless, een van de bands die het, in de programmering van Neushoorn zit voor de komende tijd. Daar heb ik Wietse Meets uit noegen om Joet. Natuurlijk was je een persoonlijke verhaal wat te vertellen. Maar ik heb vooruit te blikken op die programmering van de popzaal van Ljout. Die er nou intussen een paar hier is. Wietse had de oergong ik mij maken van poppodium Romein. Nee, Creative Hotspot. Wat weer de start ik alweer van Neushoorn? Hoe zit het? Destijds weer het creatieve hotspot inderdaad. Maar we ben nou wel een poppodium. Hoe lang bestaat Neushoorn nou? Een Iris? 2015. Dus dan is het nog aan zo'n hier. Ja. Nou ja, 2 jaar eigenlijk niks gedaan kent, dus we steeds 4 jaar. Ja. En wat is er een product gebeurd met die zaal? Ja, absoluut. Ongelooflijk. Ja. In een periode, nou ja, net alleen de pandemie, maar de wisseling van de wacht, directeuren, krantenberichten, vergaderingen, in gemeenteraden, nou ja, noem het maar op. Hè. Ja, zeker. Hoe hast u dat meemaken? Want toen best de oorgang vanuit een beetje klassiek poppodium, komt er niet eens in een hele andere wereld te lonen, ik het idee, of niet? Ja, maar ik ben net. Want uiteindelijk boek gewoon bands. Ja. En ik zeg wel eens, soms ben ik gewoon een beetje een autokeper. Want dan hier wel de auto's vanaf verkeerd en ik wil een oorprijs. Dus daar ben ik heel erg mee bezig. Dus dat leidt me wel dat onderhandelen. Maar je moet natuurlijk ook gewoon wel een artistieke kant zien van het programma. Ja. En daar een beetje een goede mix in vinden. En sinds kwart hebben we 2 junior-programmeurs erbij. Dus het was mooi dat ik een beetje die expertise kist oerdragen, om het zo maar te zeggen. Maar tot die tijd ben ik natuurlijk altijd een lingerprogrammeur. Toen op een gegeven moment had ik voortgang. En dan ben ik wel, als het zo lang goed gaat, dan stuur je die als bepaalde targets en als die helpen dan, Dus ja, dat gaat eigenlijk, natuurlijk ben ik van mensen, maar ik ga ook een beetje bij die langs. Want een orendirecteur verhoort van mij net vol, ik zou maar zeggen. Nee, dat hier verduidelijksvolle, want ze worden door het Serge Hollander. Ja, nou ja, goed, hier kreeg meer mij in de oren natuurlijk. En toevallig is dat hartstikke leuk. En dan zeg je dat het oren minder gaat, maar zo, die jou wel een bepaalde richting, maar als je alle vrijheid krijgt, en dat maak ik denk ik wel. Want dan maakt dat eigenlijk net zo veel. Ik zeg maar als een voetbaltrainer, de algemene directeur zou wat invloed hebben, maar uiteindelijk moet het toch alle spelers dat zitten. Wat die ook van Romein, want het wist een beetje de boeker, zeg maar. Ja. Daarna gaan we toe met Neushoorn, maar daar zit wel redelijk wat ambitie op vanuit de gemeente, denk ik, vanuit een bestuur. Ja, zeker meer zaal, denk ik, van één zaal naar tweeën. En die drive moest erin. Ja, en heel veel samenwerken. Dus wij in Romein heel veel gewoon boekten en de helft zetten, doen we dat nog steeds voor, maar ik denk dat meer dan de helft samenwerken met heel veel partijen is nog steeds. Bijvoorbeeld zo'n Hardcore Vrijdag aankomende vrede, de programmering, dat programmeert 2 jongens in Drachten.
En in het café zit dan Jet, die programmeert daar alles, maar op zaterdagjonnen doen we daar heel veel danceconcepten. En dat wordt al even georganiseerd met mensen die daar weer in zitten. Dus er is heel veel ruimte voor andere partijen om zich te ontwikkelen. En daar is Neushoorn denk ik wel, is dat Neushoorn in een zin eigenlijk, een ruimte om jezelf te ontwikkelen. Net alleen op het podium, maar achter het podium, maar misschien als bezoeker om nieuwe dingen te ontdekken of juist een mooie jongen uit te houden, maar even te vluchten van de realiteit. Dat zei ik nog heel erg in de tijd van corona, dat we dan 30 man shows mochten gaan zitten, maar dat werd wel even een vlucht, weet je wel. Nou ja, we gaan nog een show die mij, hoe heet het boek geschreven? Harry de Jong. Harry de Jong, ja. Zijn jongen, Popjournalist. Daar wist er alles van. Dat wist even eruit. Ja. Dat die toen nog belangrijk natuurlijk in de tijd, dat de eigenlijk nog maar lockdown season en alles. Wat moest de bord bij Neushoorn binnen wie Jan-Pier Brands? Ja. De man die de lijn wat u zet als wie die officieel directeur, ik weet het hoe. Zeker. Ja. Dat is nog steeds een man trouwens, zit in Rotterdam, doet hij het nog steeds. Ja. Een heel bord vanuit communities denken. Wie dat nijverdie of wie is dat al een beetje wend uit Romein? Dat wie met toen Romein ik wel, want als die kennis ergens wij houden, je kent natuurlijk alles weten. Nee. Dus nee, wat dat betreft net. Maar in Romein wie natuurlijk hier is maar één sale en het weer vreeds en zaterdag en dan wat toen Thomas Jonne nog en we konden de nacht net in. Juist in die nacht kunnen we dan in Neushoorn. Maar dan hebben we ook wel gewoon trial and error dingen proberen matten en protodance dingen die net woon. En die ik wil te maken met de sfeer. Het is een squalgebouw, dus moest dat squalgebouw feeling maar eruit gaan. Dan heb ik wel 4 wie nodig gewoon om die foyer een beetje goed om te pakken. Dat donker kunnen maken, dat mensen die... Een beetje popzaalgevoel. Ja, als toen een technofeest wist, het is heel donker komt en dan komt ze in één keer die foyer. Een soort squallen. Ja, en weet je wat die ben al helemaal nog meer nemen. Dus dan komt ze, dat weer net een goede match. Dus daar hebben we heel veel ondien om dat echt beter te maken. Een beetje die clubfeeling en... ik wil verkozen, eigenlijk is wat dat betreft die coronatijd wel goed was voor het café. Op een gegeven moment in het café, dat ron, er zit een restaurant in en noem alles. En ik denk dat het probleem daarin is, we kunnen heel goed een concert organiseren, maar ik ben net een restauranthouder. Dus het weer een goed eten en alles, maar ja, meestal moesten lang wachten dat dan weer op een gegeven moment is dat afstoten en nu is het café weer hier. En wordt het beroep dat we het beste kunnen doen, is het ding organiseren. En toen konden we met 30 man, maar dan hebben we wel een steady publiek opgebouwd. En nu is bijvoorbeeld een van de beste rinnen in de Jon, is een zaterdagnacht in het café. En café klinkt café, maar daar ken ik 250 man totaal in. En daar organiseren we dan al concepten van organisatoren die krijgen beginnen in principe. En die kunnen gewoon hun ding doen. Die vregen wat intree, dat is dan voor de organisatie. En dat sowieso. Maar echt puur het experiment dus. Ja, en dan mag ik mis gaan. Als een keer 40 man binnen, zeg ik het erg. Nee. Maar dan heb je het voordeel van, er is een onrin op het is alternatieve dance. Dus wat je ergens ooit net vindt. Dus dan mag je denken aan techno, drum and bass, dubstep. Dus in de rauwe, een beetje de lijntjes kleuren, dat gevoel. En dan heb je een vast publiek die daar wel naartoe komt. Dus dan heb je het voordeel voor zo'n organisator dat hij in ieder geval wat kan proberen, dat de meesten binnen. Dat het net alleen puur op de naam komen, maar ook op de jongen. Ja. Ben je programmeur voor het leven? Gevoelsmiddag? Poeh. Nou, dat weet ik net. Denk je er wel eens hoe naar je of net? Ja, ik zit nu te denken. Het is nou, in februari wordt het 20 jaar mijn eerste concert hier. En ik doe dit nou zandje hier professioneel. Dan is het toch een goed deel van mijn leven al bijna, hè? Dus ik bijna de helft. Nou ja, best 40 en gezetteld. Ja. Nou ja, ik weet net. Ja, wat me ik wel leid is nou, zeg maar, wat ik zei van die expertise Troja. Dus waar weet dat ik 50 ben of zo, dat er misschien docent of zo, ja, waar weet, ja. Zit ik dicht bij, hè? Best mee horen we net zo'n planner in dat opzicht. Nee, maar dat leven Willem kan gewoon hoor worden. Dat weet je net, hè? Van het concert des levens. Ja. Hou maar op. Nee, daar ben ik wel bewust van. Als het just naar collega's van mij die nou hele horen werk doen, omdat ze in deze business zitten. Er is wel wat verloren, hè? Door de pandemie. Sommigen, ja. En sommigen hadden wel overleefd. En dan gelukkig door alle steun die er hier. Maar het kan zo omslaan. Ja. En dan zit ze op stritten, ja. En dan? Toch een beetje pluk de dag in dat opzicht. Ja, dat ben ik sowieso. Ja. Dus als programmeur, maar dat hij alleen constateert, altijd aan het fruitblikken best. Je bent altijd van een jaar hier en nog verder vooruit. 2024 zitten er al boekingen. Ja, maar ik ben wel een ad hoc persoon zelf. Weet je wel? Maar dat is wel mooi als het vergelijkt. Maar
Ik ben wel van bij twijfel absoluut doen. Gewoon weet je wel. Dat is nog net kwijttrekken dus. Nee, absoluut niet. Als dat vergelijkt met vriendin, dan maar altijd juist een heel belegen en terug. En ik ben juist, dat is nog mooi van je. Maar gewoon, ja, als er wat risico in, dan maar wat aan. En dan nog steeds wel. Dat is mijn organisatie. Binnenkom ik van twijfels wat. Nee, hoe moet ik ervoor? Dat, ja, dat maak ik aan. Ja. Dus hoor, het komende seizoen. Komt er nog nieuwe elementen bij? Of is dit toch Ja, nou, na de hele pandemieperiode lang bleek dat je een knappe programmering deel zet te kennen? En ja, nou, we zijn echt in die tier van die pandemie we heel bezig geweest van West-Timmer. We hebben alweer ik artistiek, derde soort artistiek ondernemerschap zelf in nemen. En dat had resulteerd in 2 junior programmeurs. En die zich focussen op het genre hip-hop en het genre indie. Dus meer ja, een beetje een alternatief. Vroeger zoals het alternatief noemen. Nou is het mooi een indie plaatje erop. En ja, daar geven we dus een lijn voor uitzetten. Dus er komt meer een verse lijn van concerten, een reeks. Maar het is van elke maand in ieder geval daar een topper in de indie genre, een topper in het hip-hop genre. En daar dan gaan bouwen. Dus ook een community building, dat is een mooi woord, maar het was dat. Dus dan moest ergens beginnen. Dus zo'n hip-hop show, 50, 60 man komen de eerste keer, maar hier letters 120. Dat is misschien wel 240. En als het zoals naar metal is dat extra gang. We vertellen van de eerste show in de globe. De wie je niks. Op een gegeven moment die het vaker en dat. Nou, toen kregen we de kans van Harry Muis, dan gingen we dingen in Skaaf aan. En uiteindelijk is het nog eens weer Graveyard. En dat had wat een beetje met hoe we begonnen binnen, met Dokkum, dat ja. En de voedingsbodem natuurlijk, komt er weer echt water. Dat is toch wel, ja, voor de meeste metal meesten trek wel. dat doet mij toch wel weer goed. Ja, nee, zeker. Maar dat had een grote ding, hè? Ja, prachtig. Maar horen we en dat vind ik het mooi, onderwijs het idee, je waren weer vooruit te zien en je waren weer meerjarig te denken. Denk je het op? Absoluut. Ja, nou de halfjaarcijfers, dan ga ik juist er nog even krijgen. Ja, ik schrok, maar in positieve zin. Okay. Dus dat we best wel meer bezoekers, inkomen, ja, budgetten. Ja, goed. En dan komt natuurlijk het café erbij en zo, ja, maar dat goed rint. Het gaat goed met mijn neus worden dus. Dat gaat op dit moment heel goed, ja. En er ben natuurlijk ook wel wat optredens die wat minder binnen. Maar COVID, maar nou ja, maar hier, een bepaald gevoel heb je. Hè. Je had natuurlijk tot en met maart niks kunnen doen en alles dat, maar nee, dit ziet er goed uit. En ik hoop dat we de winter terugkomen, hè. Zo zie je het niet. En dan, ja. Ja, toch nog een beetje stress, maar ja, dat jet ik met leven. Ja, prachtig man. Best programma, ik vreeg je toch even naar een eind van dit programma. Even een Pinam, wat komt er? Wat binnen leuke uitschitters Ja, in de agenda? Heel veel dingen, maar het gaat alle kanten uit. Van Miss Montreal, Diggy Dex. Oh ja, maar hoe vals me wat. Maar meestal moet even op neushoorn.nl zien. Maar van dat soort namen tot ik beneden opkomen, namelijk Chris Berry. Ik had het plaatje net voor me, jongen. Nou, ik vind dat al een mooie naam. Ja, zeker. Ja. Maar ja, het is, we beginnen in september wel los. En volgende week Boa's albumpresentatie. Uit Hardeling. Die vind ik echt een naam dat ik zei van, goh, mijn kop en schouders bovenuit me opvalt. En ja, zeg even wat. Nog in je plaat. Alcest, Protection. Ja, Franse band. Shoegaze noemen ze het wel. Ik zeg post-rock of post-metal. Dus modern oren-touch. En shoegaze komt een beetje de rock van. En het heet dan shoegaze, omdat het heel dromerige muziek is. Vaak net die is jongen. En we hebben de gitaristen, dan speel je. En dan met een hollen naar beneden. Wist het wel in de jaren 80 vibe van... de New Wave een ja, beetje. Precies. Ja. Na hun squasje en net het publiek on shoegaze. Dus ja. En Alcest had dat, die elementen broekt en die had dat mengt met traditionele black metal. Dus heel snelle drums. Ik zou het meestal zeggen, haak net een snelle aan, want het wordt op een gegeven moment iets cleaner zang, geen geschreeuw. In het begin is het even hut, maar uiteindelijk is het hele prachtig, dromerige muziek. En de zanger die had deze nummers schreeuwen naar onderhand van visioenen, zei hij, die in zijn droom had. Dus hij droomt en dan kreeg hij die muziek terug, of dan kreeg hij die beelden terug en dan schoot hij die nummers. Ja. En dat komt ook heel dromerig hoor. Het is hut, maar echt weer heel zacht. Dank u wel.